meeste niet gedaan. Ja, we hebben dan het gras. Op iedere dag de superwoord. Lekker weer geschonken, op iedere goeie dag gedronken. Ieder hergot en de hemel, daar is iedere dag een feest. Alles rond zijn wel weer druk. Die treffen wel weer stuk voor stuk. Geniet voor iedere dag. En dat lang nog duren mag. Ieder hergot in de hemel, daar werd branden wien gedronken. Door Pieters lekker weer geschonken, op iedere goeie dag gedronken. Ieder hergot in de hemel, daar is iedere dag een feest. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 Daarboven werd op ons gewacht. Dat had Petrus mij gezegd. Hij hield een kamer voor ons vrij. Met tot den tijd die we voorheen. Ieder hergot in de hemel, daar werd branden wien gedronken. Door Petrus lekker weer geschonken, op iedere goeie dag gedronken. Ieder hergot in de hemel, daar is iedere dag een feest. La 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la. Ieder hergot in de hemel, daar is iedere dag een feest. Dag beste kijkers, fijn dat u weer kijkt naar Omroep Krijtland. En daarin hebben we deze keer het LVK, Karne van Alles en een boek over veldkruisen. 18 februari jongstleden was het weer zover. Het Limburgs Vastelovend Liedjesconcours, oftewel het LVK. Dit keer vanuit Panningen. En aangezien er 2 deelnemers uit Gulpenwitten kwamen, was Omroep Krijtland erbij en maakte voor u de volgende reportage. Nog maar een paar weken en dan begint carnaval 2011. En wij carnaval zijn, dus zijn carnavalsliedjes. En wij het over carnavalsliedjes had, hadden het al heel snel over het LVK. De verkiezing voor het beste carnavalsliedje van het jaar. Vanavond dan 2 groepen uitgeholpen met. Het werd een titanenstrijd heen geholpen. We hebben Frans Kronenberg met zijn zoon Andy. En we hebben bedankt aan die. Ze hebben allebei een liedje geschreven en ze stonden allebei in de finale. Ik even vragen hier aan de lui uitgeholpen. Wij zien denken dat vanavond gaat winnen. Voor wie is Gulpen?
Nou ja, ik denk dat Gulpen niet zoveel uitmaakt. Het zijn twee gare kijkeren. De Harald met de Diana, Stefano. En nog Frans met de Andy ook, dus mag ze eigenlijk niet doen. Nee? Als er maar enge wint. Ja, natuurlijk. En ik gun het ze allemaal. Dus in ieder geval als het maar gaat van Gulpen werd. Ja. En had je zelf de liedjes al gehuurd of nog niet? Ik heb ze op internet beluisterd, ja. Wat vond je ervan? Nou, ik vind ze eigenlijk allebei leuk. Het zijn twee verschillende soorten liedjes. Ja? Maar ja, van mijn gevoel maken ze allebei kans. Het is vandaag een dag, die voor ons en ook de hol die is geslaagd. Want al het goeie komt vandaag een dag. Strandjes leggen op bed. En? Zin erin? Ja, dat is een ander liedje hè, voor op de zin erin. Jawel, voor de zin erin, zeker. Dan komt de andere helft aangelopen. Ik ben benieuwd dat ik in de zon lig. Wieso? Ja, nee, lekker. Vergunt toch weer gedaan, hè? Zin erin? Vergunt zo'n opzoeken, ja zeker. Ja? Geweldig zijn. Ontiegelijk veel. Spannende avond? Of toch langzaam een gewend? Nee, gewennen deed het nooit. Gewennen deed het nooit. Gezond spanning, maar die heeft ze nodig. Hè. Dus, Wie lang heb je nog? Even het podium op wat of? Nee, voordat we moeten gaan. 20 minuutjes nog. Prima. Spreek ik ze meteen. Dat is goed. Doei! Bedankt aan die of Frans en Andy? Frans en Andy. Wie gaat er winnen vanavond? Ja, iemand van Gulpen. Ja. Een van de twee, ja. Maar wie? Ja, dat weet ik ook niet, maar één van de twee gaat winnen. Wat verwacht je van vanavond? Ja, ik hoop dat ze winnen, u. Wij precies. Bedankt aan die. Ja, Je zit niet voor Frans. wat bleef? Je zit niet voor Frans. Nee, voor zo'n fan van bedankt aan die, ja. En ik hoop dat ze winnen. En biedt LVK en carnaval huurt natuurlijk een vette hap. Ik heb er alvast zin in. Hoi, hoi, hoi. Oh, wat een nachtmerrie. Ik heb alleen maar niet gedacht, Marie. Want al die oude zussen honden, dat maakt die nachtmerrie bijzonder. Oh, wat een nachtmerrie. Dat doet toch niet meer lieve nachtmerrie. We maken samen plezier. Maar op ons eigen manier. Van jong tot oud, van groot tot klein. Met deze gratis in eind. We maken samen plezier. Maar op ons eigen manier. Doe huls van techno en van house. Of misschien helst u van klassiek. Met vaste loven brengt ons samen. Met Limburgse muziek, die brengt ons samen. Met Limburgse muziek. Heren, met welk idee stond je hier vanochtend op? Bij welk idee stond je dus in? Met welk gevoel? Welk gevoel? Ja, toch wel een beetje spanning, hè? Een beetje verspanning. Maar wel gezond, lekker. Ja? Heerlijk, ja. Ik hoor net dat Steek vandaag voor het ijs in die leven zenuwachtig is. Ja, maar dit is nog wel gans van me af. Ja? Ja, dat is heel raar. Ik ben eigenlijk nooit zenuwachtig voor op de trein. Het gaat altijd van de lijn. Ja? Maar hier vandaag had ik eigenlijk een heel raar gevoel. Ik denk, shit, ik kom niet goed hier en zo. Maar, Ook nog in de bus hebben, toch het gespannen? maar dit is nog gans van me af. We zitten nu hier en iedereen is veilig hier van Gulpen. Het feest kan beginnen. Ja, meedoen is belangrijker dan winnen, maar wat verwacht je van vanavond? Wat verwacht je van vanavond? Een leuke, gezellige avond te maken. Gewoon een feestje te bouwen. Heel chic dat we erbij mogen zien. Ja. En de rest dat zal u eind van de avond wel zelf uitwijzen. Ja. Maar meedoen is belangrijker dan winnen. Toen 17 waren, toen 6, toen 5. Ja, daarom. Ja, dit is of 4-3-2 of 1, hè. Hier, Ivo. Ja, gedaan de shit er niet in. Dat is gewoon zo. Heel veel succes vanavond. Dank je, jong. Dank je wel.
die had je ook zo helder licht. Oh, wat een nachtmerrie. Ik heb alleen maar niet gedacht, Marie. Want al die oude zulke wonder, dat maakt die nachtmerrie bijzonder. Oh, wat een nachtmerrie. Dat komt een die me leven lacht, Marie. Dus ik ben drie, dan steef ik vast. Ik van nachtmerries geen last. Oh, wat een nachtmerrie. Ik heb alleen maar niet gedacht, Marie. Want al die oude zulke wonder, dat maakt die nachtmerrie bijzonder. Oh, wat een nachtmerrie. Dat kunt een die me leven lacht, Marie. Dus ik met drie, dan steef ik vast. Ik van nachtmerries geen last. Zo'n Kronenberg. Samen plezier op ons eigen manier. We maken samen plezier, maar op ons eigen manier. Van jong tot oud, van goed tot klein. Met eens wie daar is slimmer eind. We maken samen plezier, maar op ons eigen manier. Doe huls van techno en van house, of misschien helst toe van klassiek. De vaste loven brengt ons samen met Limburgse muziek. Ik hou van een lekkere tango. Het karakter, ja dat is pas muziek. Een losse polka en een Engels schmelzke. Als ik kan dansen, dan voel ik mich zo riek. Met drijf van IJssel tot de molkerij. Dan zingen we allebei. We maken samen plezier, maar op ons eigen manier. Doe huls van techno en van house, of misschien helst toe van klassiek. De vaste loven brengt ons samen met Limburgse muziek. Die brengt ons samen met Limburgse muziek. Frans en Andy, net opgetrokken. Wie wordt het? Begin maar met de junior. Ik baal. Dat het voorbij is. Ja, dat het voorbij is inderdaad. Ik ben echt balen. Serieus. Ja. Nou, hopelijk mogen ze nog een keer, want dat zou een goed teken zijn natuurlijk. Hey, de snapt hem dik. Ja. Dat moet veel specialer zijn dan normaal als ze met hun eigen zoon op het podium staan. Ik heb immer gezegd, wie we dat idee houden en het wordt ooit gewerkt,
Dit is voor mij gehoopt de finale te bereiken. En wenn we samen de finale bereiken, voel ik dat is een overwinning. Want ik denk dat het volledig nu weggelegd is. We samen gaan te mogen show. Dat is Rio, dat is winnen. Ja. Alle Nugget liedjes zijn voorbij gekomen. Nu kan het belangrijkste beginnen, het uitdelen van de punten. We gaan kijken of Gulpen hoge ogen gaat gooien. Geen nachtmerrie, moet je Gulpen 19 punten. Het is hartstikke spannend. Frans en Andy hebben 88 punten ondertussen. En bedanken dat die 32. Voor zullen zien wat nu eigenlijk de eindstand weet. Ik ben benieuwd. Frans en Andy en bedanken dat die zijn dusdanig weggezakt dat ze niet meer echt kans maken om het LVK te winnen. Net wordt het nog spannend tussen W3 en Bram en Ruud, allebei uit Venlo, maar het lijkt er toch op dat W3 voor de tweede keer achter elkaar het LVK gaat winnen. Ja, ik ben heel erg benieuwd wie ze dat ervaren. Eens even kijken naar hun eerste reactie. Wie vult het? Ja, ik zeg alleen maar dubbel 13 en meneer zo'n snappen. Wie vult het? Ja, kijk mee beschrijvingen wel. Al die hertjes die kriegen zonder joeks in gescheurd. Kom eens kijken weer. Dit wordt het LVK 2011. Gulpen had niet gewonnen, maar wat is het chic dat twee artiesten uit hetzelfde dorp meedoen aan zo'n wedstrijd. Bedankt voor het kijken, hopelijk tot volgend jaar en ja, het wordt een fantastische avond. Doei en goed doen! Gulpen. Hallo. Zo vlak voor de vastelovend hebben we natuurlijk weer een sfeervolle aflevering.